in het begin had ik nooit een wekker, want ik woog geen wekker zijn. Toen op een gegeven moment kwam ik hier in Rusterveen, begin hier een paar wekkers. En ja, die kwam daar te praten en toen schaarde ik eens een wekker voor hem op. Ja, uiteindelijk is het zo naar rol kwam. Uiteindelijk had ik een protje van hem oorkocht, oornam. En ik had dat natuurlijk sterk uitbreid. En zo ben ik achter de wekkers gaan. Ik had wel eens zeggen, het is een soort ziekte. Ik ben besmet met die ziekte op een of andere manier. Ik zie ook bijvoorbeeld alle dagen even op internet wat er wat is. Tikt het bij jou thuis nog altijd zo? Ja, als ik hier ben, tekent het wel gauw zo, ja. Maar alleen, ik wien ze natuurlijk net alle dagen op, want als ik ze alle dagen, door de massiviteit, als ik ze alle dagen opwinnen zou, dan had ik alle dagen blauwe vingers, want dat red ik net. Hoeveel heb je er intussen net? Ja, ik weet het eigenlijk wel precies, maar er zit echt een protje dubbel bij, dus het aantal verschillende weet ik net, maar er binnen aardig meer dan 1000. Deze wekker komt uit Frankrijk. Die heb ik in 2014 gekocht. Via eBay, zag ik het heel vaak nog. En nou, ik hoorde de gang van zaken. Je zei, je keep hem, je bent de heegste beerder, je mag betalen en dan wordt er opgestuurd. Nou, zo weer het eens een keer rek. Alleen dat weer een week om en ik ging nog niks uit. Dus ik informeer een keer in Frankrijk, hoe zit het met die wekker? En toen kwam de aap uit de mouwen. Ze dachten dat hier weer een pakje begon te tikken en toen dachten ze dat er een bom in zit. Maar ik vond het heel onnozel dat ze me wel weer omstuurden naar Frankrijk en net hierheen, want waarom naar Frankrijk hier direct ontploffen kennen. Nou, en uiteindelijk ga ik hem dus toch krijgen en nou, daar ben ik er eigenlijk heel wees mee. Ja, waarom een wekker? Ja, een wekker is correct als een klok. Er zit, hoe je het beschouwen, want het is een mechanisch iets, maar er zit leven in. Hij kan rennen en hij kan aanrennen. Hij had natuurlijk een heel, als die wekkers al je vertellen konden, ja, dan ziet hij waarschijnlijk een hele grote verhaal nog. Die had natuurlijk, elke wekker had bij een bedstee. Die had maar mensen een wekker maken. Die hadden bepaalde dingen op een slipkamer mee met je kennen. Die hadden niet zakelijk kweerwest. Dat is misschien wel eens in een roesje geweest dat die de oren met de wekker naar de kop gooide, bij wijze van spreken. Dus nou ja goed, er zit zelf wel achter een wekker dus, kan er zitten. Je hebt gewoon een zaalde vol geheim wat dat ook nou ja, zij het speeltje is het al en ik ken de geheim net onderafelen.